Buitenlanders binnenkort weer welkom in Vlissingse koffieshops. Het is dinsdag 9 maart. Dit is Zeeland Nu. Proef moet straathandel tegengaan. Politieinval bij Hotel Elderschans. En Kamerlid André Bosman blikt terug. Goedenavond. Vlissingen wil vanaf 1 april is het plan buitenlanders boven de 18 weer toegang geven tot de 2 koffieshops in Vlissingen. Het gaat om een proef van een jaar. Sinds dat er in 2012 een zogenoemd ingezetene criterium is ingevoerd, mogen alleen Nederlanders naar binnen bij een koffieshop. En buitenlanders die softdrugs willen kopen, die worden geweerd. Maar dat leidde in Vlissingen tot illegale straathandel en overlast. Voor het ingezeten criterium hadden we helemaal geen overlast. Dat zeggen ook alle buurtbewoners. En door het ingezeten criterium hebben we juist net overlast gecreëerd. Want nu komen ze binnen en als ze niet geholpen kunnen worden, worden ze op straat opgevangen. Dat is natuurlijk een probleem. U zit met uw zaak tegenover de koffieshop. Klopt. Heeft u wel eens overlast? Ik heb zeker overlast, ja. Op welke manier? Die mensen die op de straat dealen. En dan zie ik vaak hier ook bij de deuren en gewoon op de straat. Je ziet ook hier regelmatig dat er toch wel mensen aan andere personen op straat vragen: wil je even wat gaan halen voor mij? En ja, inderdaad, de toeristen, de Belgen, Duitsers, die willen dat toch ook gewoon kopen natuurlijk. Meneer, u woont hier vlak tegenover de koffieshop. Heeft u wel eens overlast? Regelmatig. Kijk, ze hebben daar een camera hangen, maar die hangt er meer voor de show. Als ze die elke dag zouden bemannen, dan zouden ze er veel meer van kunnen zien. Veel overlast dus. En dat is ook de reden dat Vlissingen na lang wikken en wegen aan dit experiment begint. Al zijn er ook critici die bang zijn dat het drugstoerisme weer gaat toenemen. Nee, in Vlissingen zijn er nooit geen drugstoeristen geweest. Want er zitten hier maar 2 shops. En om echt drugstoerisme te creëren heb je wel meer shops nodig. Want het moet ook de moeite zijn om te komen. En dan als ze dan zeg maar, een rondje kunnen doen als je 8 of 9 shops hebt. En dan allemaal 5 gram, dan is het ook de moeite om te rijden. Maar in Vlissingen gaat dat niet het geval zijn. Nee. De meeste buurtbewoners zien de proef wel zitten. Ze hopen dat de straathandel en overlast verminderen als ook buitenlanders de koffieshop weer in mogen. Ik vind het op zich wel een slim idee, ja. Ik denk dat zou wel goed zijn, ja. Het beste plan zou zijn verkassen met heel die koffieshop naar het buitengebied. Het experiment van de gemeente Vlissingen om het ingezetene criterium los te laten duurt een jaar. Het is volgens Billy Brenters wel de vraag of dat lang genoeg is. Het wordt niet openbaar gemaakt. Hè? Dus heel veel mensen die hier komen, die bijvoorbeeld al een vast adresje hebben waar ze naartoe gaan. Die weten bijvoorbeeld helemaal niet dat wij weer toeristen binnenlaten. Dus ik denk dat een jaar te kort is. Ja, de gemeente wil dus vanaf 1 april het ingezetene criterium voor een bezoek aan de koffieshops in Vlissingen laten vervallen. Maar het is nog niet zeker of die datum ook echt gehaald wordt. De 2 andere Zeeuwse gemeenten met koffieshops, Terneuzen en Goes, doen niet mee aan het experiment. Ze zeggen wel met veel interesse mee te kijken met het experiment in Vlissingen. De politie heeft vanochtend in Aardenburg 2 invallen gedaan in een kantoor in Hotel de Elderschans en in een woning aan de Herendreef. Daarbij zijn 2 mannen aangehouden. Volgens bronnen rond het onderzoek gaat het om de broers Salar en Sazan Azimi, de eigenaren van het huis en het naastgelegen hotel. De politie deed de hele dag onderzoek in de 2 panden. In totaal gingen 50 agenten op zoek naar administratie, computers, laptops en naar USB-sticks. In de panden zijn vanmorgen 2 mannen aangehouden. Wie de mannen zijn, wil de politie niet bekendmaken. Maar volgens bronnen rondom het onderzoek zou het gaan om de eigenaren van de panden, 2 broers. De 2 broers verschijnen regelmatig in de media. Zo deden ze mee aan verschillende televisieprogramma's en vallen ze op door hun extravagante levensstijl. De 2 kwamen als asielzoekers naar Nederland en groeiden uit tot multimiljonairs. Verschillende overheidsinstanties doen al een tijd onderzoek naar de financiële bedrijfsvoering van de 2 mannen. De politie en het Openbaar Ministerie hebben naast deze 2 broers nog 8 andere verdachten in het vizier. De broers in ieder geval worden verdacht van witwassen, hypotheekfraude en valsheid in geschriften. En ze zitten nu vast. Tientallen Zeeuwen in de grensstreek dreigen hun coronavaccinatie mis te lopen omdat ze een Vlaamse huisarts hebben, waarschuwt de Zeeuwse GGD. Deze leeftijdscategorie die door een huisarts moet worden ingeënt, krijgt geen automatische oproep omdat ze in Nederland dus geen huisarts hebben. De GGD overlegt nu met het RIVM om een oplossing te vinden voor de grensstreek. De openbare orde en veiligheid in Zeeland zijn in het gedrang omdat gemeenten geld tekort komen. Dat staat in een onderzoek in opdracht van de Zeeuwse overheden.
Gemeenten krijgen tegenwoordig hun begroting nauwelijks rond omdat ze veel taken van de Rijksoverheid hebben moeten overnemen. Bezuinigingen zijn het gevolg, ook dus op openbare orde en veiligheid. Een slechte zaak, zeggen de Zeeuwse overheden. Want Zeeland is het tweede risicogebied in Nederland met onder meer de kerncentrale en de drukbevaren Westerschelde. Dennis de Nooijer is de nieuwe trainer van Terneuzense Boys. Hij vervangt Hubert van den Hemel. Die moest stoppen omdat hij niet de juiste trainerspapieren had. Dennis de Nooijer heeft de opdracht gekregen Terneuzense Boys in de eerste klasse te houden. Eerder werkte hij als jeugdtrainer in China en was hij hoofdtrainer bij onder meer Hoek, Filipijnen, Zeelandia Middelburg, RCS en Walcheren. Een replica van een nachtwacht maakt een tour langs ziekenhuizen in Nederland en is nu een week lang te zien in het ADRZ in Vlissingen. De tour is een initiatief van het Rijksmuseum omdat bezoekers niet naar het museum kunnen. Vandaag kwam het doek in Vlissingen als bouwpakket aan. Nou, dat vind ik wel erg leuk dat hij hier ook in Vlissingen komt. En niet in Goes zoals we verwacht hadden waarschijnlijk, omdat Goes natuurlijk centraler is. Dus we zijn heel blij dat hij hier mag hangen. Ik denk in deze tijd, waarin het toch voor de patiënten allemaal onzeker is en er mag veel minder, is het natuurlijk een welkome afleiding voor de mensen die dan in Vlissingen moeten zijn voor een bezoek, dat ze naar de nachtwacht kunnen kijken. Het biedt ze hopelijk een klein beetje afleiding voor een bezoek aan het ziekenhuis. Heb je iets met de nachtwacht? Nee, helaas helemaal niks. Maar desalniettemin leuk dat hij er is. En natuurlijk, al was van ik er niks aan, er zijn natuurlijk heel veel mensen die het wel prachtig vinden. De eigenaar van de gouden ring die vorige week in een mestkelder werd gevonden, is bekend. De zoon van de eigenaar heeft contact met ons opgezocht. En die kon de naam die in de ring staat bevestigen. Die hadden we bewust even achtergehouden. En ja, we hebben de eigenaar gevonden, dus dat is superleuk. Ja. De ring werd gevonden bij het saneren van de mestkelder. Het verhaal van de ring ging al jaren rond. De oud-eigenaar van deze boerderij die had schapen. En hij heeft ons verteld dat er inmiddels 25 jaar geleden een man langs was geweest. Die wilde een schaap kopen. Heeft aan dat schaap gevoeld natuurlijk. Is hij dik genoeg? Zit er genoeg vlees op de botten? En toen is die ring van zijn vinger afgeglipt en in de mestkelder gevallen. En zodra het weer kan, komt de eigenaar de ring ophalen. André Bosman uit Middelburg zwaait binnenkort af als Tweede Kamerlid voor de VVD. Bosman, die zijn loopbaan begon als F-16-piloot, zegt het werk als volksvertegenwoordiger te gaan missen. Hij waarschuwt voor het weglekken van ervaring uit de Tweede Kamer. Ik kijk terug op een hele mooie periode, waarbij we als VVD hard aan het werk zijn geweest om Nederland uit de crisis te halen. Toen we in 2010 begonnen, vergeten we wel eens, zaten we echt diep in de economische crisis en de recessie. Vond ik een bijzondere tijd, een moeilijke tijd ook. Toch heel veel mensen boos, heel veel bezuinigingen doorgevoerd. Maar toch weer Nederland op orde gekregen. Na ruim 11 jaar in de Tweede Kamer moet Bosman plaatsmaken voor de jongere garde. Dat is beleid binnen de VVD. Mensen mogen niet te lang in de Tweede Kamer blijven. Zwaar geldt voor mij, goed om. Bosman snapt het, maar vindt het wel jammer. Want hij vindt het belangrijk dat er veel ervaren mensen in de Tweede Kamer zitten. Kamerlidmaatschap is echt een vak. Het kost even tijd om dat goed in de vingers te krijgen. Maar het is ook een netwerk. En wat je ziet als je veel vernieuwt, dat je iedere keer je netwerk moet vernieuwen. Dat contacten weer nieuw gelegd moeten worden, dat kennis verliest. En dat zijn dingen die we, denk ik, in het controleren van de regering, of het als medewetgever optreden, dat we dat onderschatten. Kijk, een handtekening is een handtekening. En dan vind ik dat op dit moment deze handtekening ook geldig moet blijven. Ik vraag geldig, begrijp ik? Bosman heeft zich met veel dossiers bezig gehouden, maar de marinierskazerne sprong toch wel het meest in het oog in Zeeland. Ja, ik sta hier natuurlijk ook als jullie Zeeuws Kamerlid, met een belang van Zeeland, voor Zeeland. Een dossier dat hij niet vervelend vond, zegt hij achteraf. Ik vond de mariniers van belang. Ik vond een mooie oplossing om ook de krijgsmacht weer in Zeeland te krijgen. We zijn een maritieme provincie. Maar de essentie was natuurlijk economische ontwikkeling. Daar was het voor. En wat we dan nu zien, dan ligt er een pakket. Daar ben ik best trots op. Het Kamerwerk zit er bijna op. En wat de toekomst gaat brengen, dat weet Bosman nog niet. Ik ben nog niet bezig met wat hierna komt. Natuurlijk kijk ik wel verder. Ik ga niet het hele rijtje noemen hoor, maar staatssecretaris van Defensie misschien?
Nou, allereerst zijn er eerst verkiezingen. Dat is heel van groot belang, ook voor de VVD. Dus ik hoop dat de VVD daar goed uitkomt. En dan pas komt er een regeerakkoord, dan pas komt er een formatie en dan pas wordt er gekeken naar de mensen. Mochten ze dan een plek nodig hebben voor een staatssecretaris voor Defensie, zou ik dat wel heel gaaf vinden. Kleding ruilen via een grote doorgeeftas. Het is coronaproof en vooral een duurzame manier om met kleding om te gaan. 2 dames uit Vlissingen zagen dit initiatief met de naam Ketting Kledingruil voorbij komen op social media. En introduceerden het in hun eigen gemeente. Hey. Hallo, ik heb hem hier voor je. Helemaal afgeladen. Ik voel het. Top. Alsjeblieft. Ik zie al iets leuks. De kettingkledingruil is een groep dames die onderling kleding ruilen. En dat gaat dan door middel van een grote tas. Je hebt dan 3 dagen ongeveer de tijd. Dat is een beetje onze tijdsgrens. Om er wat uit te zoeken, om er wat in te doen en om hem weer door te geven. De vrouwen proberen op deze manier kleding zoveel mogelijk te hergebruiken. En dat is eigenlijk een heel duurzaam en ouderwets concept. Kleding doorgeven is denk ik eigenlijk wel van alle tijden. En er is heel veel fast fashion en iedereen draagt hetzelfde. Maar op deze manier kom je ook nog eens iets tegen wat je misschien niet in de winkels zou zien hangen. Ja, zo ben ik zelf redelijk fan van gewoon zwart, basic. En als je dan toch eens een trui tegenkomt die eigenlijk heel fel gekleurd is, denk je, ja, in de winkel zou ik er voorbij lopen. Maar nu wil ik het wel eens proberen en vind ik het niks, dan doe ik hem gewoon bij de volgende tas weer weg. Op deze manier wordt geen kleding aangeschaft die ongedragen in een kast blijft hangen. Tamara en Marije werken samen om een zo slim mogelijke route voor de tas te bedenken. Die hebben we zo voordelig mogelijk gemaakt, dat het liefst de mensen zo dicht mogelijk bij elkaar wonen. Het mooiste zou zijn als je inderdaad als duurzaam aspect ook gewoon bijvoorbeeld lopend de tas zou kunnen brengen. Maar er zit ook wel een sociale aspect bij. We zijn met een hele leuke groep dames, kennissen. En ja, je merkt toch dat er best wel veel gemeenschappelijk is. Het is met name dat stukje duurzaamheid, niet te veel willen kopen wat je niet nodig hebt en dat verbindt. Het idee is ontstaan tijdens de coronacrisis, maar het zal naar verwachting niet stoppen als de crisis voorbij is. Ik denk wel dat dit blijvend is. En misschien kunnen we er dan zelf ook eens iets leuks mee doen. Een evenement, een keer op een zondagmiddag of zo met alle dames. Dan kan je elkaar ook leren kennen, denk ik. Want nu is het veel appen en je ziet alleen de persoon voor jou en de persoon na jou. Maar het lijkt me ook heel erg leuk om iedereen echt te leren kennen die erin zit. Na de zonnige dag gisteren regende het vandaag een groot deel van de dag. Het werd gemiddeld zo'n 8 graden en ook de rest van de week is helaas regenachtig. En donderdag dan zal er bovendien een onstuimige wind staan met zware windstoten. En een uitgebreide weerbericht straks verderop in dit half uur. Voor nu nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.